Hey, wat leuk dat je weer kijkt naar een nieuw filmpje bij Beer Brothers. Dit keer weer eens een keer een bier van brouwerij Het Ei. En dit keer het Gouden Ei. Kijk, je ziet meteen een mooi goud ei op het etiket staan. En als je brouwerij Het Ei bent, dan is dit natuurlijk gewoon leuk om te doen. Ze zeggen zelf van het Gouden Ei, het is een speciale editie, wat het er ook mag zijn. Het lijkt een vondst, maar er zat toch wat brouwkunst in. Een licht zoet en goudblond bier van 7,5% met een stevige schuimkraag, subtiele kruidigheid door de uitgesproken aroma van mout en kruidige hop. Zeer geschikt voor die gouden momentjes. Is dit dan een goud momentje? Tuurlijk is dit een goud momentje, want ik deel het met jullie. Zoiets. Hey, brouwerij Het Ei, wat mij betreft eigenlijk bijna altijd goed, of zeg maar altijd goed. En een blond van 7,5%. Ik ben eigenlijk wel benieuwd of ze dan ook waarmaken wat er op het etiket staat. Want dat is dan toch altijd eventjes de vraag. En toch ook wat mij betreft een beetje een ding over kwaliteit. We hebben in ieder geval proper glassware. Ook dat leuk. We gaan hem gewoon eens even inschenken. En even kijken of wat hun op het flesje hebben gezet. Of ik dat ook kan vinden. Want dat is uiteindelijk natuurlijk het allermooiste. Dus ja. Nou, deze is een mooi plekje. 7,5% voor die gouden momentjes. Maar we gaan eerst eventjes ernaar kijken. Wat in ieder geval opvalt is dat hij inderdaad wel goudblond is. Ik vind hem wel redelijk helder. Ik moet zeggen, dat komt denk ik een beetje doordat het glas beslaat. Je zit hier onderin een beetje. Hij is wel helder. Nou, een mooie stevige witte schuimkraag. Nou, dat klopt inderdaad ook wel. Dus het zicht, ja, check. Dan de geur. Jazeker. Je ruikt een mout. En echt ook wel een beetje kruidigheid. En ja, een beetje een het is een beetje een Belgische blond. Dus die typische geur heeft ook wel een beetje. Dat fruitige. Ja, ruikt ook wel een beetje fris. Ik moet zeggen, op de geur vind ik hem echt wel heel erg lekker. De vraag is dus vooral, is dit dan licht zoet en kruidig? We gaan het proberen. Proost. Ja, dat licht zoete, dat klopt wel. Hij is niet overdreven zoet. Echt een beetje lekker zoet. En ik vind juist dat lekkere zoete, weet je, in het begin, dat helpt wel. Een beetje fruitigheid, maar dan komt er ook wel een beetje echt de moutigheid, een beetje dat broodachtige, heel klein beetje, maar vooral die kruidigheid. Die kruidigheid uit die hop, die komt er heel mooi subtiel doorheen en die blijft een beetje plakken met een beetje dat zoetige in je mond. Ja, dit zit gewoon wel weer heel goed in elkaar van brouwerij Het Ei. Het Gouden Ei, blond, fruitig, kruidig. Hij vindt hem zelfs wel een beetje iets fris hebben, maar wel 7,5. En dat ga je wel een beetje proeven en dat voel je ook wel een beetje. Maar goed, dat geeft hem ook wel een beetje wat extra dat body. En nou ja, voor de gouden momentjes, daar moet hij natuurlijk ook een beetje dat feestelijke hebben. En dat heeft hij eigenlijk ook wel. Ja, licht zoet. Goudblond, stevige schuimkraag, subtiele kruidigheid, uitgesproken aroma van mout, kruidige hop. Eerlijk gezegd, ik kan het niet beter samenvatten als dat ze op het flesje hebben gedaan. En ik moet zeggen, ik vind deze ook wel echt heel erg lekker. En ja, voor die gouden momentjes, ja, en dat kan je natuurlijk heel groot zien als feestelijk, maar ook subtiel. Gewoon even die kleine momentjes dat je denkt, ah, ik heb nou gewoon even een lekker biertje verdiend. Dan kun je deze echt hartstikke goed voor gebruiken. Ik zag hem bij de Appie staan. En was geïnteresseerd. Uiteindelijk. In dit geval heeft mijn dochter hem uitgezocht. Op het etiket. Die houdt hem helemaal van goud. Maar goed. Ik ga deze zeker nog een keertje halen. Want voor zo'n gouden momentje. Daar hoort zo'n biertje wel bij. Ik vind het wel mooi. Ik ga hier lekker van genieten. En ik zou zeggen. Bedankt voor het kijken. Leuk als je eventjes iets reageert, duimpje omhoog doet, abonneert, allemaal van dat soort dingen. In ieder geval bedankt voor het kijken en ik zou zeggen tot de volgende keer weer. Proost!